Ook dit jaar is de Oranjerie in Roermond weer ramhoed verkocht voor het Groot Limburgs Butenkampioenschap. De weegheid Huub Stassen uit Kunder, de winnaar van vorig jaar, opvolgen. Veel plezier, heb ik goed. 6 butenrijders stonden in de finale en wie vatten het kampioenschap van 2016 voor ook samen. Hartelijk welkom hier op deze Groot Limburgse butenfinale van 2016. Ziek dat je er allemaal weer zit. En ook speciaal zeker weer welkom heten aan onze commandeur van de LDKA. Die zit daar, de heer Theo Bovens met zijn echtgenote. Hartstikke welkom ook dat je vanavond hier zit. We begonnen met de eerste kandidaat beginnen vanavond. En die komt uit Herkenbos. En dat is Har Daniels. En Har de Brungos zijn buut. Hoera! Harry is 65. Butenmars! Man, ik ga er 65 jaar naartoe geleefd. En wat een feest. Het begon 's morgens vroeg al. Ik loog nog in bed. Ik hoor het gestoemel op de trap. Die slaapkamerdeur gaat open. Mijn vrouw struikelt. Kreeg een dienblad met hete koffie, eierbroodjes en zuidrage voor me geer. Ik zeg zo, ontbijt op bed. Ik sta op, ik zeg vrouw, boeien 1950. De Volkswagen onder de mannen. Dat klopt, Harry, zei ze, want volgens mij heb ze ook een behoorlijk softwareprobleem. Om 10 uur zit ze met de radio keihellen. Zie hij een verzoeknummer aangevraagd bij Pieter Kiviet. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Zeg man, ik heb haar met karakter. Die vallen nog liever uit dan dat ze grijs waren. Smiddags de deurbel op elleboogheug te hangen. Want dan wil ze niet dat de lui met leeg heen komen. Ja, vandaag geven de mensen wat ze kunnen missen. Ik heb heel opvallend veel cadeaubonnen gekregen van V&D. Eerste wat kwam waren mijn dochter en de kleinkinderen. Ik heb 1 dochter, maar een leger kleinkinderen. Mijn dochter is namelijk getrouwd met een vertegenwoordiger in Peperkook. Snelle Jelle. Die is zo snel, hè. De eerste keer waren we op kraamvisite. Ik kijk in dat weekje, ik zeg tegen de vrouw, kijk met een klein kindje, is dat wel goed? Zegt ze, Harry denkt, nou, die zijn nou eerst 3 maanden getrouwd. En hoe dat hij moet, de dochter is de vorige dag nog naar de gynaecoloog geweest. Zegt ze, dokter, is het gevaarlijk om na mijn 30ste nog kinderen te krijgen? Zegt de dokter, ja meidje, is 30 nog niet genoeg? En s'avonds had de vrouw de heel bubs uitgenodigd, hè? De heel familie. Opa was daar, 98 jaar. Die riet nog auto. Enfin, die riet. Let ze aan in een snelheidscontrole hebben ze geen foto van hem gemaakt, maar een schilderie. Zo, en onze tweede kandidaat moet Mersen. En dat is Erik Rek. En Erik de Brungos buut. Radio Limburgia. Ja, ja. Butenmars. We gaan zo meteen beginnen met de live uitzending van Radio Limburgia. Even wachten op de straalverbinding met de studio. Over straal gesproken.
Ik ben zo nog even gaan drinken in het theatercafé. Zet me toch een man aan het buffet. Halve liter bier, zo'n schotel bitterballen. Ik zeg, Anne, houdt de vrouw geen tijd om te koken? Nee, zei er, mijn vrouw is er gisteravond tussenuit gegaan met mijn allerbeste vriend. Ik zeg, en dat noemt hier uw allerbeste vriend? Ja, zei er, sinds gisteravond wel. Ja. Radio. Limburgia. Ja, goedenavond luisteraars, dames en heren. Voor de boomvolle oranjerie. Live bij de grote finale van het Limburgs butenkampioenschap. Heet u van harte welkom bij alweer een rechtstreekse live uitzending van Radio Limburgia. Ja. En tegen het geweldige publiek hier in de zaal zou ik willen zeggen. Zwaai eens naar de luisteraars. Kom op, laat ik het zuren. En je gelooft het niet, dames en heren. Ik huur hem in een koptelefoon. Het eerste verzoekplaatje van vanavond is al binnengekomen. En dat werd aangevraagd door het personeel van houtzagerij Bartels in Maastricht. Oei, hun collega Lambert is gisteren met zijn vinger en de cirkelzeg blijven hangen. En ligt momenteel in het ziekenhuis. Ze wensen hem veel beterschap en vragen een liedje voor hem aan van oud-LVK-winnaar De Tonnenzak. Hoe zijn die handjes? Hoe zijn die handjes? Ja, Maastricht heb ik nog gewerkt. Bij MVV, stadionspeaker. Ik zeg tegen de voorzitter, en wat wordt er dan allemaal van mij verwacht? Ja, zegt er, als MVV een goal maakt, moest niet de naam van de speler omroepen. Ik heb nog nooit zo'n rustige baan gehad. Nee, want ik zat let's met Radio Limburgia live bij de wedstrijd MVV tegen Fortuna. Neven Frans Teunis. Ik zeg Frans, het liek wel of die op het veld allemaal in de bak bier op hebben. Ja, zei er, wat dat sticht aangedacht. Het heet niet voor niks de Jupiler League. Ja, en gisteren heb ik een interview gehad met de nieuwe eigenaar van Roda JC. Meneer Schroef. Handelaar in Oosterse producten. Ja, zei er, ik heb gehandeld in Bami. Ik heb gehandeld in Nazi. Ik zeg, maar waarom heb je dan Rode JC gekocht? Ja, zei er, ik wil het nu eens met aardappelen gaan proberen. En we gaan verder met onze derde kandidaat. En dan kunnen we het Ulen stoten. En dat is Gilbert Petit. En Gilbert, dat brengt ons debuut de Vaandeldrager. Buitenmars, de Vaandeldrager. Onderweg hier naartoe had ik ook nog een aanvaring met twee van zo'n opgepimpte, hele Hollandse Serious Request flaneerkippen. Want ik zat tussen de 35 en de 40. Ja, maar ik kan ook 10 jaar erneven zitten, want ik hou de indruk dat ze de carrosserie houden laten ombouwen en de kilometerteller houden teruggedraaid. Ja. Bots ik toch met mijn vaan frontaal tegen de dubbele airbag van de Judy was flink. Ja, dat was een echte kiloknaller. Zeg, en die hou je ook nog van die cool, sexy tattoos. Met hartje Henkie, doorgestreept, lieve Dieter, aufgemieterd. Fabrizio, finito, love Ali,
Ja, wie met deze afgelopen kon zich net niet zien. Nee, de vaan hing mich te vuur. Die kreeg mich toch in een opvlieger, die vlucht tegen me goed. Zeg, kan je niet uitkijken, schelen, zei ze. Zeg, wat zeg jij? Oh, zit die andere is nog doof, ook wat? Of je even stuk in de vaan, wat? Heb je soms gedronken, jong? Zeg, allee, ik heb me slecht laten onderwegen. Zeg, Zuidblad, zei ze, als ik door jouw lichamelijk beletsel heb opgelopen, dan kom je wel flink aan het bloeien, jong. Zeg, maak dich niet zo dik, beauty case. Zeg, ik ben gedik. Mijn vaan is alres verzekerd tegen blikseminslag, brand en stormschade, knoeisgroei en zuivervlekken. Ja. Inclusief antidurende bijstand. Zeg, dus niet schellen, even nulke bellen. Oh ja, zei ze, wat is je nummer? Zeg, daar staat een telefoonboek. En je naam? Ik zeg, daar staat voor het nummer. Zeg, simpele, zegt ze. Zeg, simpel, als je maar goed weet waar, dat wij zo 10 getuigen kunnen oproepen die het hebben gezien waar. Zeg, en ik ken dat zich zo 100 oproepen die het niet hebben gezien. Zo, en we gaan weer met onze volgende kandidaat nummer 4 en de moet Herten. En uit Herten komt Michael Solomons. En Michael de brengt ons debuut, de inbreker. Pieter Maars voor de inbreker. Ik heb de buit binnen. Hij zei er veel vanavond met doet, maar bij de VVD wil toch niets meer te halen. De naam is Michael S. H. Starten ondernemer als freelance inbreker. Ja, starten ondernemer als freelance inbreker. Inbreken is een crimineel moeilijk vak. Daarom ben ik op cursus geweest bij Willem Holleder. Ik zeg, Willem, moet ik me ook zo'n bivakmuts opzetten? Hij zei toch, die knecht ik kind toch maar van ene zien. Heb ik Willem zijn mutsje op vastgekregen, hè? Ja, vroeger had ik eerst altijd zo'n steunkous over de kop. Ja, maar dat was niks. Ik moest steeds wachten tot die van de thuiszorgers kwamen om ik dat ding op te komen zetten. Ja, en als bedrijfsleider heb ik me dit witte pak aangeschaft. En volgens Willem was het perfect. Want hij zag nog, als ze goed als inbreker dient best is, dan verdient ze die zwarte strepen vanzelf wel. Ja, en na de cursus ben ik dan mijn eigenste freelance inbrekersbedrijfje begonnen. Ja, UPC. Uiterst professionele centenpikkers. Ja, en mijn zoon van 10, die helpt me ook duks met een bedrijf, hè. Oh, dat is nu wel een echte bandiet. Ja, daar zijn hij er een pen gejat op de show. Ik zeg, jong, dat moest ze niet doen. De volgende keer als ze een pen nodig hebt, dan neemt pap er wel een met van het werk.
En nu sinds kort heb ik een collega aangenomen. Jong, dat is een eerste klas witwasser. Ariel. Arie heb ik leren kennen wie ze een platte bijentijd van mijn wagen. Wil ik die bijen dus verwisselen. Die Arie me eens op de schouder, hè. Zet er close toe, de velgen, dat ben ik de radio-cd-speler. U kon ook direct merken dat Arie een man is met ervaring. Voor onze eerste inbraak knipte mij de ganse boord kapot van mijn pak. Ik zeg, wat is doen nu, hè? Ja, zei toch, zo kunnen ze ons niet in de kraag griepen. Onze vierde kandidaat vanavond de kunt moet boksen. Dat is John van Bilzen. En John, dat brengt ons debuut, de Oppas-opa. Butenmars voor de Oppas-opa. Vandaag voor de eerste keer moet oppassen op die twee prengeltjes. Nu haal ik me over de veiligheid en alle stopcontacten schroeven gedraaid. Een troprekje, dat hoort je niet, want als ze ene keer in die molleklam hebben gezeten, en kroepen ze die trap niet meer op. Ja, het enigste wat ik niet heb, dat is een kroepruimje. Nu had hij van mij voor ons allebei, want hij had ooit flanellen onderboksen en een rompertje gemaakt. Ja, ziet ze, dan zien we precies hetzelfde nu als die twee kleintjes, dan verschrikkelen die zich niet zozeer als die oceanen. Maar wat nog hebben hem zich verschrikkelijk verschrikt wie ik voor de spiegel stond met dat rompertje aan en dat remspoor op het boek. En dan moest ik gewoon nog van haar om precies hetzelfde te zien, moest ik me gewoon nog een luier omdoen. Ik zeg, dan moet ik dan ook hetzelfde doen als die twee kleintjes. Ja, zegt ze. Ik zeg, dan kijk maar aan school en ik ga me poep vallen. Ja, zegt ze, dan ligt ik toch maar eens even op die keukentafel, zegt ze, dan kijk ik eens even. Ik op die keukentafel geschaven en dan loog er zo met die benen omhoog. Kijk ze even dat randje van de luier af en dan kwam zich toch een damp vanaf. De kerst krulde zich op een boterham die neven mij stond. Ik zeg, nee. Ja, dat is het soort vanmiddag nog iglo was, dat is nu hok. Die mich dat heel geval zuiver gemaakt met een pannenspons en een stoorborstel. Ik zeg, toen moest mich dat godswonjeroog even te gooien poeieren. Ja, dan doe ik er tegen ampel polkon overheer strooien. Ik zeg, polkon? Ja, zegt ze, dan komen die slopende zuitjes misschien nog eens een keer tot leven. Zo, en onze zesde kandidaat, de gemoed Heur. En dat is Connie Bruidaars. En Connie brengt ons debuut. Kak, madame. Butenmars voor de Kak, madame.
wij een volledige bus dames hier. Hoe het gooi, de Tena Ladies. Nou, en die kwamen toch allemaal gelijk bij Micha voor de grote boodschap. Nou, ik zie die taarten daar zitten. Nou, ik moest gelijk denken aan het programma van Martine Bel. Heel Holland kakt. Ja, mensen, by the way, nou we het toch over tv hebben, ha? Dit is een theaterhotel, ha? Dus ik zie ook nog eens hoogstpersoonlijk, ha? Plenty beroemdheden, ha? Jo, maar dat moet wel onder ons blijven, ha? Ja, dat heb ik namelijk de heer Van der Val beloofd, ja? Mevrouw zag er wat betreft onze beroemdheden mondje dicht. Ik zeg, ja, meneer Van der Valk, kaken toe. Ja, mensen, maar weet je wie me gisteren gezien heb? Oeh, de prachtige, grote, knappe, blonde goochelaar. Hans Klok. Deed hij bij mij, hè? Bij mij voor de pissoir gestangen. Jo. Ik heb er gevaccineerd nog zitten kijken. Het viel tegen. Toverstafje. Jo, ik was ook gelijk, hè. Ik was ook gelijk een illusie-ermer. Hello, sir. Yes, it's me. It's me, the shit, madam. Yeah. Yes, I hate you. Hartelijk welkom. Dat is de nieuwe hoofdrolspeler van de musical, Kapitein Haak. Dat is Captain Haak himself. Jo, de ander hij namelijk een ongelukje gehad. Pijnlijk. Dat hij namelijk met het verkeerde hand de voet afgeveegd. Ja, mevrouw, daarom, dank u. Ja, was voor mij trouwens ook pijnlijk, huur. Hij was namelijk een ministercongres en die ambtenaren, die weigerden allemaal mijn toiletpapier te gebruiken. Ja, ik ga er namelijk tempo op staan. En een minister weigerde zelfs mijn toiletbril. Zag er, ik heb zo vreselijk last van mijn aanbijen. Zo'n kerel heb ik me altijd gewenst. Jo, mam zag vroeger al altijd, meisje, zoek toe dich maar in een van doet. Die heeft flink wat aan die voet dit hangen. En dan gaan we natuurlijk door met dus een van de belangrijkste dingen van vanavond. Dat is de uitslag van vanavond. Kampioen 2016. Met 100 punten. De Vaandeldrager, Gilbert Petit. Ja, heerlijk. Dat is een pak van me af. Lekker aan gewerkt. Moest ook wel, hè? Je hebt ze risico genomen, hè? Ja, ik heb een risico genomen, ja. Zeker op mijn leeftijd, hè. 6 keer 11 jaar en dan... Ja, wat ik bedoel, in de voorronde was de buurt niet af. Nee, de buurt was niet af. En ik heb toen maar, denk zonder try-out of wat dan ook, eigenlijk nat van de inkt nog ben ik opgegaan. Maar ik heb me 12 uur genomen. Ik hoopte dat ik in de finale kwam. Ik denk, en dan ga ik nog eens even erachteraan.
Is het dan routine en ervaring die je op nummer 1 heeft gebracht? Dat durf ik niet te zeggen. Het is toch vooral een kwestie ook geweest van gewoon helder aan werken, kritisch naar kijken en anderen met kritisch naar kijken. Dat heb ik nog te doen.